En jij van Humbertus Lochner gekend? Net gehoord van hem. Gehoord van hem. Jo, daar was daar mijn man. En vertel je oma op een dag. Jong, ik rijd dorp toe. Dit is zo 10 kilometer uit die dorp uitgebleven. Het bedder van Nijnet. Hij zei, ik ga nou elke ochtend dorp toe. Mag ik stop? Iets zei van mij, Bertus, je is een fout. Ik stop net zo bij die reservoir. En ik stap, maar ik is netjes aangetrekt, maar ik heb mijn beste kapper dien aan. Ik is recht. Ik is nou zo die dorp, oh Jossie, geef mij daar van die oude groente en goedigs. En ik kom die courant, ik wacht voor die pos. Nou heb ik bij je tijd. Zal ik nou zo oor die reservoir loeg. Niemand net zo beetje water, zo viervangig. Loeg ik nou oor. Niet meer hier drijven aan mos. Ik denk maar, ach wat. Ik heb baie tijd, ik zal nou sommer gewoon die mosje uithalen. En ik stap en hier gelijk zo. Met die dorpskleren. Man, ik is netjes aangetrek. Ik is recht voor in dorp. Het is vrijdagmorgen. Ik vat haar stok. En ik denk maar, ik zal nou gewoon die mosje net lig. Gooi hem uit. Ja, een skeert was ook voor in dorp. Ik leen naar Uri, nou lijkt zo Uri val. En nou trek die mosje. En net zoals ik hem laat, dat is zo duim verder. Daar hak ik hem weer. Dat drijven wij weer zo leeg. Ik kom er niet achter, laat ik ook samen die mosje voor hem doen. Ga niet maken. En op een kol zal ik hem uitgooien en hij glip en ik val in die reservoir. Hij zei toen ik val, toen ik plat. Nou lijk op mijn maag. Dus net vier van de water. Mijn kop is boven die water. Mijn voeten, net mijn tonen staan nou in die water. Nou lijk. Ik denk, wat moet het vanmorgen afgeven? Maar wat, ik zal nu zomaar opstaan. Ik vat zomaar geen mossie. Voor ik opstaan, vat ik geen mossie. Toen kom vat. En ik trek mij zo recht. Die moes lijk groen. En mijn voet glip en ik val. En ik gooi die mosje terug. Ja, hij is te zo glad dat hij valt. Hij is glad. Nou trek ik mij weer zo. Ik trek mijn rechterarm en mijn linkerbeen nou zo naar elkaar toe. En toen ik het bij elkaar had, laat ik hier die linkerarm roer. Toen glip ik weer. En ik is plat. En ik sluk zomaar daar ook zout. Man, daar ook zout voor. Hij is nou aan het verdrinken. Ik is aan het verzuim. Maar ik besef het nog niet. Ik zing en ik sluk en ik spoel. Maar ik gooi daar weer mossie zo uit. Ja. Nou, toen besluit ik maar, ik moet mijn tactiek veranderen. Ik ga met mijn twee handen en mijn twee benen naar elkaar toe komen. Maar hij is glad, oud broer. Snot. Snot. Wat glad. Nou staan ik. Ja, en dan geleeuw ook op. Nou dat ik mijn twee arms en mijn knieën, sta ik nou in mijn beste kleer. Ik denk net, wat zal mama zeggen, ze mij nou hier zien? Bertus Lochner is aan het verzuip. En ik besluit maar, ik ga nou mijn één been zo optrek. En daar glip ik en ik is plat en ik is op mijn rug. En ik trek mij weer op mijn maag. Toen is ik heel nat. Toen is ik ook vol moes. En ik begin weer met mijn linkerarm en mijn rechterbeen. Hij is nou op zijn rug, hij kan nou niet een stand op zijn rug maken. Hij is weer op zijn pens gedraaid. Oh. En ik besluit me nou, en ik is nou zo, ik voel, nou zal ik staan. En toen ik met één been zo trek, weer plat. Stomme man. Toen is ik moe. Nou lijk. Zo ken ik. Nou ras ik. Nou lijk zo, mijn bek is net zo boven die water. Ik denk, hoe moet het vanmorgen wees? En ik draai nog een paar keer. Hij zei, nou leer, denk ik, wat gaat in die courant staan vrijdagmorgen? Bekende boer van Bittergrondtuin verzuip een viervanger water. Hij zei, dat kan ons in die wereld ingestuurd worden. Dat kan ons nog niet weten. Hij zei, dan roer ik weer zo, als ik mij zo optrek, dan glip die moes. Dan val ik en toen ging ik later ook. Toen besluit ik, Bertus Lochner, nou verzuip jij in jullie klein watertje. Hij draait weer zo om mijn bek. Ik kan ook niet meer slokken, ik is te dik van hem. Te dik gedrink. Hij zei toen, oogje, laat ik besluit, Bertus, nou sterven jij. Toen loeren mijn sensoren en zo. Hij zei, pa, dat moet een geheim blijven. Jij verzuipt een zo'n beetje water.
Dat is onmogelijk. Ik zal zeggen, wat staat in het testament? Maar ik heb jou zei, die testament wil je van praten. Ik die langslevende ever alles. Ever alles.